De WK-wedstrijd Nederland-Marokko zorgt voor mengde gevoelens. Marokko wint de penalty regen en Nederland is uitskekelen. Bij Mohamed en Matti Jetefti uit Tietjerk leidt haar een hert bij beide landen. Het wie dan ook een spannende nacht bij haar thuis. Ik vind het een hele leuke wedstrijd en had ik nooit zo verwacht. Ik vind het ontzettend jammer dat Nederland niet met de juiste manier is uitgeschakeld. Nou ja, het was wel heel erg spannend hè, op het laatste moment. En ja, ik had toch een beetje, ik denk van, goh, ik hoop toch dat Nederland gaat winnen. In Hudde binnen ze het wel mij in Oriëns. Het hier een stuk beter kin. Ik had gewoon, tenminste van een heel groot gedeelte. Ik vond het eigenlijk een beetje gelijk, want Marokko speelde best wel goed. Maar Nederland ook wel. Matig. Ze hadden geen antwoord op het beetje fortere spel van Marokko. Koeman, die mocht eigenlijk wel wat meer inzetten, Jan, vond ik. De een vindt het dan ik spietig, maar de oor hield net. Ik vind het helemaal net schande. Nee. De meesten kennen alweer even gewoon op hier waarom. Iedereen gaat wel lekker terug, maar de vakantie helemaal goed. Ik hier eigenlijk wel verwachten dat ze meerdere wedstrijden zouden winnen en uiteindelijk eigenlijk weer kampioen zouden worden. Heel jammer. Maar ja, helaas. De beste had won, denk ik. Maar ik vind het wel heel jammer. Nou, ik lig er niet wakker van. Nee, dat maakt mij niet zoveel uit.